Mijn bijdrage aan 2023 is dat ik hoop heb kunnen geven aan kwetsbare gezinnen door middel van prenataal stevig ouderschap en vooral heel veel gezinnen heb mogen bemoedigen. Ik denk dan vooral aan één specifieke casus. Er was een gezin in Rotterdam. Zij verbleven hier zonder verblijfsdocumenten. Dit gaf ontzettend veel stress bij deze ouders. Vooral omdat ze wisten dat ze ook geen recht hadden om uiteindelijk in Nederland te mogen blijven. Vanuit prenataal stevig ouderschap heb ik voorlichting kunnen geven en hun alsnog vooral in de prenatale fase kunnen begeleiden. Ouders hebben dit als heel erg waardevol ervaren, omdat zij naast voorlichting ook gewoon echt hulp hebben gekregen met praktische zaken, waardoor zij alsnog veel stressreductie hebben ervaren en uiteindelijk gewoon een hele goede start hebben kunnen maken. En daar zijn ze tot de dag van vandaag CEG heel erg dankbaar voor.